belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Meer dan 10 jaar geleden werd Curaçao voor wat betreft de kwaliteitsgarantie van de luchthaven teruggeplaatst van categorie 1 naar categorie 2. Minister Charles Cooper wil werk maken van de terugkeer in categorie 1. Daarvoor heeft het parlement gisteren een tariefsverhoging doorgevoerd. Het gaat om de zogenaamde Passenger Security Overcharge van €4,50. Met dat geld moet worden teruggekeerd naar de eerste categorie, aldus Cooper. Het parlement ging unaniem akkoord met het voorstel. 7 schoolbesturen op Curaçao hebben gisteren een brief gestuurd aan minister van Onderwijs Robert Dijkgraaf in Nederland en staatssecretaris Alexandra van Huffelen van Koninkrijksrelaties. Met de brief luiden ze de noodklok over de situatie van het onderwijs op Curaçao. Er is geen sprake van dat kinderen in het Koninkrijk gelijke kansen krijgen, zo stellen ze. Ze willen dat Nederland Curaçao helpt met het verbeteren van de situatie binnen het onderwijs, dat volgens de schoolbesturen alleen maar slechter is geworden sinds het ontstaan van de coronacrisis. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você quer cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Afgelopen maand maakte de overheid bekend dat op 5 februari vaccinatie mogelijk is voor kinderen tussen de 5 en 11 jaar. Dat is voor het eerst dat kinderen van die leeftijd zich kunnen vaccineren tegen het COVID-virus. Maar nu heeft de regering gezegd dat de datum uitgesteld is en dat de vaccinatie georganiseerd zal worden via de scholen. Ouders worden dus nog op de hoogte gesteld hierover. Van alle mensen die sinds 20 juli vorig jaar moesten worden opgenomen in het ziekenhuis vanwege COVID, was meer dan 90% niet gevaccineerd. Het gaat om in totaal 416 personen. 358 personen daarvan waren niet gevaccineerd, zo laat de overheid weten. De vakbonden NAPB, SAP, Straf en APVO hebben laten weten dat minister van Justitie Gilmar Pik-Pisas er een gewoonte van heeft gemaakt om vergaderingen met de vakbonden op het laatste moment af te zeggen. Ze vinden dat een kwalijke gewoonte, maar de minister van Justitie heeft in een reactie laten weten dat hij zich niet kan vinden in de kritiek. Hij benadrukt dat in de afgelopen 7 maanden hij aanwezig was bij 28 verschillende vergaderingen van de vakbonden die mensen vertegenwoordigen die werkzaam zijn in de justitiële sector. Het multidisciplinaire team dat verantwoordelijk is voor de controle op het naleven van de coronamaatregelen in de horeca op Curaçao zal haar controles meer en meer uitvoeren in het weekend. Door de week is het relatief rustig, mede vanwege de avondklok. Maar in het weekend blijft het nodig dat het multidisciplinaire team controleert of alle bedrijven zich aan de regels houden. Dat meldt de Extra vandaag. Op Curaçao zijn de laatste tijd meerdere auto's in brand gevlogen vanwege storingen in de motor. Gisteren was dat het geval bij een auto aan de Winston Churchillweg. Omstanders zagen een rookontwikkeling en een vlam uit de auto komen voordat de auto in brand vloog. Brandweer was snel aanwezig om te voorkomen dat de auto helemaal uitbrandde. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.